De fietsenmaker in Hetje Dokkum had het drokker als eer. Nolke en Jeroen binnen haast uitgroeid naar een begrip in Noord-Est-Friesland. Nolke zelfs vertelt over hoe de zaak daar staan kwam is. We beginnen bijna 4 jaar geleden begonnen en ja, het gaat hartstikke goed. Smoordrok, het wordt steeds drokker en tevreden kan. Wat was nog meer? Eigenlijk gaat het vanzelf. We hoeven alleen onszelf te wijzen en ons beste te doen. Dus ja, beter kunnen. Hoeveel fietsen kun je ongeveer op een dag door de hand haken gemiddeld wij? Dat hangt een beetje vanaf hoeveel winkel en publiek we hebben, maar 20, 24, dan houdt het wel op, zeg maar. Dus één in de week maximaal 100 fietsen. En dat binnen alleen nog de reparaties in de weken. De agenda bij de fietsenmaker zit in elk geval om augustus al om de nachtdag vol. Meesten komen oerel en nergens wij om haar fietsen bij Nolke en Jeroen checken als repareren te laten. De meeste zijn natuurlijk Dokkumers, maar we hebben een hele protte meesten boeten uit. Eigenlijk alle dorpen om Dokkum heen. En we hebben echt een hele protte toeristen. Het is, ja, ze komen overal bij. België, Duitsland, protte van de camping. En Lauwersegen, heel protte wij. Dus ja, eigenlijk overal wij. De focus lijkt bij de fietsenzaak ook op reparaties. En dat is maar goed als je sjoggen naar de levertijden van een nieuwe fiets. Het is op het moment heel lastig om nieuwe fietsen te krijgen. Soms levert die tot wel 2 uur. Als de klant een beetje geduld heeft, dan kunnen we ook ziekje bij orendealers die misschien nog wat harder stingen. En dat gebeurt regelmatig. Ik heb een goede connectie in dat woord. Daar kan ik alles krijgen wat ik wil. Dus ja, we doen het best, maar het is soms heel lastig.